Lekker espressootje dit, hè? Ik heb hem later even opnieuw afgesteld. Die koffiemachine? Ja, de temperatuur, want die wil nog eens een beetje variëren. Maar dus die moet eigenlijk echt perfect op 92 graden zijn. 92? En dan zet je de beste koffie. Beste bakkie. Ja, dus als je snel je huis uit gaat zonder dat je machine echt opgewarmd is, dan krijg je soms wel eens zo'n beetje zo'n zuurig bakje. Dan is hij misschien nog niet helemaal 92 graden. Oké. Oh, dat is echt wel heel belangrijk. Ja, de temperatuur is echt super belangrijk bij koffie. Want als de temperatuur stelt dat hij te hoog zou worden voor koffie. Dus dat het geen 92, maar dat het opeens 100 graden zou zijn. Wat gebeurt er dan eigenlijk met je koffie? Dan verbrandt hij. Dan krijg je zo'n beetje een bittere... dus als die echt te heet wordt, dan wordt hij niet lekkerder van. En dus te laag, dus dat hij dan echt een beetje zuur. Dan wordt hij zuurig. Loopt hij snel door, maar dan drukt hij niet die lekkere olie uit die koffie. Dus ik proef nu precies 92 graden. Precies 92 graden. Lekker. Hij is wel echt heel lekker. Hi, leuk dat je kijkt. Ik ben Elkin. En ik ben Stefan. Van Italiëplein. In dit filmpje gaan we het hebben over temperatuur. Voor pizza. Juist. Ja, dat is wel belangrijk. Want die is niet alleen belangrijk voor koffie, maar ook heel belangrijk voor een goede pizza. Ja. Waarom? Als je één en hetzelfde recept hebt, maar je bakt hem vervolgens in verschillende ovens, op verschillende temperaturen, krijg je een totaal andere pizza. Maar je zegt verschillende ovens, verschillende temperaturen, maar ook in dezelfde oven. Hetzelfde oven, andere temperatuur, maakt niet zoveel uit, maar het gaat met name om de temperatuurschommelingen. Ja. En dat gaan we in dit filmpje doen. We gaan dus in dezelfde oven, op verschillende temperaturen, met hetzelfde deeg, gaan we een pizza bakken en de resultaten dus laten zien en ook proeven. Ik heb een deegje voorbereid. Het deeg dat is 24 uur deeg, dus 24 uur de tijd gaat om te rijzen. En het is gemaakt met 60% water, 0,2% gist, 2% zout. Eigenlijk vrij basic recept met een gemiddeld sterke bloem. Ja. En allemaal bolletjes van 250 gram. Oké, dus heel precies geweest. Hetzelfde. Ja, heel precies geweest. Ja. Hoeveel gram had je afgewogen? 70. 70 gram saus. Precies, hè? Precies. Ja. We hadden 40 gram mozzarella. En we hebben 7 gram parmigiano. En we hebben allemaal 6 blaadjes basilicum. Maar de belangrijkste vraag voor vandaag. We gaan dus 3 pizza's maken met identieke ingrediënten, identiek deeg. Het enige wat we dus per pizza gaan veranderen is de temperatuur waarop we de pizza gaan bakken. Waar beginnen we? We beginnen op 250. 250. Ja. Want dat is wat ons betreft een beetje zeg maar de basisinstelling van de gemiddelde thuis elektrische keukenoven. De tweede bakken we op 350 graden. 100 graden meer. Sprongetje van 100. Ja. En dat is een beetje de temperatuur waarop de Romeinse stijl pizza gebakken wordt. Dus de iets dunner en krokantere variant. En de derde pizza? Stapje van 100, neem ik aan. Ja. 450 graden. 450 en dat is de temperatuur waarop de Napolitaanse pizza begint. Alright, alles gezegd? Ja. We kunnen aan de bak? Volgens mij wel. Nou, oven voor de zekerheid even meten. Ja, die hebben we ingesteld op 250. Precies. Check of die dat is. Ja. Ja, perfect. 250. Alright. Mooi. Aan de slag. Nummer 1. Oh, daar is hij. Hij ruikt lekker. Hij ruikt goed. Ja. Ja. Hoe lang getimed? Ja? 9 minuten heeft hij gebakken op 250. Nou, hij is op zich mooi egaal bruin. Ja. Hij voelt wel wat stevig. Ja, wat zegt ons dat? Dat er natuurlijk toch best wel wat water verdampt is uit het deeg. Precies. Zullen we hem eens open knippen? Eens kijken wat we dan zien? Ja, is goed. Mooi hoor. Ja. Hij is goed gaar. Mooie luchtkamertjes. Ja, inderdaad een vrij drogere korst. Ja. Nou, ik zeg... happy. Eerlijk? Ik had eigenlijk slechter verwacht. Hou jij van dun en krokant? Dan vind jij dit, zoals we het nu gebakken hebben op 250 graden, misschien nog iets te zacht en het puntje nog iets te veel doorbuigen. Nou, dan kan je eigenlijk 2 dingen doen. Je pizza of nog langer in de oven laten liggen,
Of iets minder water in je deeg stoppen voordat je begint. Nummer 2. Nummer 2? We stellen hem in op 350, hè? Ja, 350. Kan de oven mooi even opwarmen. Neem ik nog een hapje. Ja, kijk. Hoppakee, 350. 352, prima. Ben benieuwd. Nummer 2. Ja. Die ziet er wel echt anders uit. Ja, totaal anders. Echt anders. Ja. Op 250 graden moet je echt heel erg je best doen om je pizza te verbranden. Dan moet je hem eigenlijk bijna gewoon vergeten om uit de oven te halen. Ja. Dit was natuurlijk 350. Ja. Hij heeft er veel korter in gelegen. Het was ruim 4 minuten. Ruim 4 minuten. Ja. Ja. Dus, nou goed, je hebt thuis natuurlijk altijd wel 20, 30 seconden speeltijd. Hè. Als je hem net iets bruiner, lekkerder vindt, nou, dan bak je iets langer door. Nou goed, dit was ons gemiddelde ruim 4 minuten. Maar ik vind het grootste verschil eigenlijk die luchtbellen die gewoon eruit zijn gepopt. Ja, en ook de kleurstelling. Ja. Die is bij de eerste pizza vrij, nou ja, egaal goudbruinig. Ja. Dit gaat al wel echt richting... De richting Napolitaans wat meer, maar je ziet nog wel dat bruine ook. Dus hij hangt er echt erg mooi tussenin. Open knippen. Jij bent benieuwd naar die korst, hoe luchtig het is. Hele grote luchtkamers. Iets meer door, omdat die toch iets minder gebakken is. Ja. Mooi hè? Ja? Ja, ik ben nou benieuwd of ik echt het verschil ga proeven inderdaad. Ja. Ik ga gewoon eens bij de rand beginnen, ja. Maar ik vind het echt lekkerder. Het zit er met name voor mij in de zachtheid van het deeg. Deze is iets meer doorbakken dan die eerste, omdat de temperatuur ietsje hoger was. Dus er komen iets meer van die zwarte spikkeltjes op je deeg. Maar die geven ook wel een bepaald smaak aan het deeg. Zullen we hem op 450 graden zetten? Dat is goed. Eet ik mijn mond nog even leeg. Numero 3. Numero 3. Ja. Klaar. Even de oven meten. Ja. Hoe warm is die? Kijk. Zeker. Ja. Perfect. Ja. Mooi. Dit zou ik durf het niet meest van alle 3 richting Napolitaans moeten gaan, hè? Goed. Go for it. Daar gaan we. Zo, nummer 3 hoor. Het verschil is altijd duidelijk hè. Deze ging snel. Deze ging heel snel. Ja. We zaten op 1 minuut en 14 seconden. We hadden de luchtbelletjes op het deeg hadden we laten zitten. Omdat we dat bij die tweede pizza ook gedaan hebben. Je ziet wel dat die als eerste echt vrij zwart worden. Dit deeg is lichter met zwarte spikkeltjes eromheen. Ja. Terwijl die tweede pizza toch vrij egaal. Wow. Zo, die hangt nog verder door. Er is wel echt een overduidelijk verschil tussen de eerste en de laatste 2. Ja. Die ging ook qua uitzetten in de oven, die ging echt minder hard omhoog. Ja, en dat duurde ook echt veel langer. Hè? Dat grote verschil qua tijd zit daar ook tussen. Ja, vind ik eigenlijk het verschil in luchtkamers tussen de tweede en de derde. Ja, dat klopt wel. Valt me nog mee. Ja, nou hier is de rand wat breder geworden. Ja. Nou, dan is het natuurlijk even de zaak om hem even te proeven. Klein hapje, hè? De deeg is ook iets minder chewy dan bij de tweede. Die was wat taaier, hè? Volgens Napolitaanse stijl kan je hem ook vrij makkelijk vouwen en zo opeten. Hè? Dus portafoglio, hè? Sì. Eigenlijk is mijn conclusie, steek zoveel mogelijk energie in dat deeg. In het voorbereiden van het deeg. Als je dat goed doet, als je je deeg goed hebt, dan is het eigenlijk, is het altijd een hele fijne pizza. En dan bak je thuis gewoon altijd een goede pizza. Ja. En zijn er stijlverschilletjes? Ja, tuurlijk. Ja, zeker. Welke zou je het lekkerst vinden? Poeh. Nou ja, kijk, Napolitaans heel lekker, maar ik vind een echte goede dunne krokante vind ik ook echt heel lekker. Ja. En deze zat er gevoelsmatig net een beetje tegenaan. Ja. Omdat de hydratatie voor een echte dunne krokante pizza net iets aan de hoge kant is. 60% water, 350 graden, 4 minuten bakken. Hij is lekker, maar hij was een klein beetje... Niet de optimale combinatie. Chewy. Zo zie je alle 3 de verschillen hier even op de plank liggen. En we zijn natuurlijk ook heel benieuwd hoe jij thuis je pizza bakt. Op welke temperatuur, met welke hydratatie. Dus laat in de comments hier beneden anders even jouw recept achter. Vinden we ook heel leuk om te horen. En andere mensen die kijken natuurlijk ook. Zeker. Dat was hem, hè? Dat was hem. Nou, wij eten de rest nog even lekker op. We hopen je de volgende keer weer te zien. Zeker. Op YouTube of op italiëplein.nl. Ciao. Ciao.